Welkom hier. We zijn waar het trein van Mexicanische Schtrucklaunt. Nu zijn we aan de zuidelijke Manitoba. En wat ik hier ook Schtrucklaunt aan. De sneeuw is nu nog opgedeft. En dat valt nu aan water te geven. Ik leef farjoa speelt hier. Yes. Wel hallo, hier is mijn duvenstal. Ik heb hier nog een beetje hobby. Ik heb hier pigeons. Dat heb ik van een vriend. En hier kan je vielleicht wat zijn. Ik heb een stuk een paar 41. En daar zijn nog wat. Ja, en die anderen zijn alle baan. Maar ja, dit is wat ik daar een beetje van hobby. Nog moet een beetje herkomen. Een beetje tijd verdrijven. Hallo, en dit is hier aan mijn spekker. Dat is waar ik dan woon, wanneer ik hier alleen ben. En je plus een beetje weten waar het hier zit. Dat laat hier al een beetje zijn tupje stekken. Einfach over. Ik leeg dat. En dat wie van die 5 graden warm. So ik dacht zo van die wordt het maar wat tijd om een beetje wat vlees bakken. Dit is mijn raejkren. Want je een beetje kijken down. Hier is een beetje een barbecue. Die ik de zomer gebruikt om steaks en burgers en ergens wat bakken. Daar is de grote smoker. Den gebruiken we aan om schweinschenkjes raejkren en zo ergens wat. En hier is een beetje een barbecue. Wat we dan gebruiken ook om ergens wat bakken. En dat is hier een beetje rookig. En weet je ook wat zo? Dit is mijn raejkren. Hier is mijn kleine smoker. Mijn laatste dat raejkren daarboven zijn fan. En we gaan maar checken wat de baan is. Nou, wat kijk je maar dat. Dat ik moet van helemaal wat raejkren. Dat is van de zonschijnende dagen. Dat kan je hier. En ik wil maar eens dat hier gaan. Dat knakt zo fijn. Ik leid er wat van de schijnende ovenkast geven. Nou ja, dan waren we 2 dagen. Zodat hij nog een beetje langer raejkren. En ja, dat is nu farjoa hier. De snijder vangt er nog van te verderven. En dat valt zich wat goed in Schtrucklaunt, Manitoba. We waren in Schtrucklaunt in Mexico. Dat heeft ook zeer schijn gewonnen. Maar ja, nu wil je nog helemaal een beetje wezen. Dat is mijn raejkren. Dat is alles plus opgestekt van alle pallets. Maar dat kost het niet veel. Plus een paar schroeven kijken. En ik heb een stampen zeil. Ik kan alles terugzien. Oh, het schaft er weer alles heel goed. Want als je retired is, dan wil er niks te schrikkelijk zijn met geldkwozen. Dan zie ik daar als ik ergens voel wat er kan voor vrij gaan en melk er wat van. Heb er wat te doen, dat jij ook zeer zijn. Maar ja, dit is wat een beetje pot van mijn ranchito hier. Ik wens je al een schöne dag. Ik wil maar gewoon de Rebbin omdraaien. Dankzij. Welkom to Schtrucklaunt.